Ik zie echt helemaal geen reet. Zit zo naar die camera te kijken. Hey, jij daar. Hey, leuk dat je weer kijkt naar de volgende video. En ditmaal ga ik het proberen korter te houden. Want mijn vorige video's waren vrij lang geworden. En ja, superleuk allemaal, maar misschien wil je het gewoon even kort hebben. Dus dat kan ook. Ik heb weer een hoop reacties gekregen. Echt super gaaf dat er gereageerd wordt. De persoon waar ik nu op ga reageren is niet iemand die specifiek vaak genoemd is in de comments. Maar wel iemand met een bizarre stem, bizarre techniek. Ik zag nu dat hij iets nieuws geplaatst had. Dus ik dacht, ja, dit is gewoon een kans. Ik moet hier naar gaan luisteren. Zo. Mijn bril is vies, ouwe. Ik zie echt helemaal geen reet. Beter. En ik moet ook naar de kapper. En dat ga ik morgen doen. Want het is nog veel te lang zo. Ook al groeit er niet zoveel. En degene waar ik naar ga luisteren, dat is natuurlijk Dimash. Zijn achternaam, oh daar gaan we, Dimash Kudaibergen. Nee, dat klinkt Duits. Kudaibergen. Ik weet het niet. Dimash, daar ga ik voor. Het nummer heet Across Endless Dimensions. Nou, ik ben benieuwd. There we go, there we go. Nou ja, het kon niet anders. Zijn nummers zijn vaak dramatisch. En zo klinkt het nu al. Of my creation, my soul free from space and time. Het is interessant hoor, dit. Oké, ik moet hem nu stoppen, want nu komt er een build-up. Nou, gaat er iets komen. Het eerste waar ik aan dacht. Misschien heb je ooit gehoord van de zanger Josh Groban. Die heeft een nummer en dat heet volgens mij Let Me Fall. En het begint met hetzelfde interval. Hoor je ook Let Me Fall. En ook een beetje op dezelfde manier gezongen als wat hij nu doet. Als hij begint zingt hij eigenlijk heel luchtig. Je hoort heel veel... En daardoor klinkt het weer heel breekbaar. Dat is ook eigenlijk iets wat ik bij Loïc Notet had verteld. In dit geval ook. Het klinkt mysterieus of dramatisch. En dan zingt hij heel zacht met veel lucht. Maar wat hij doet, hij wisselt het continu af met een heldere manier van zingen. En die maakt hij vaak iets klassieker. Oké, dus daar hoor je. Hij zingt daar. Oh, Across Endless Dimension. Dan zingt hij Across Endless Dimension. En daar wordt hij helder. Dus hij zingt niet Dimension. Hij wordt helder. En dus eigenlijk doet hij in 3 woorden tijd. Gaat hij van een luchtige klank naar een heldere klank. Neemt je dan echt een soort van mee in een reis, in een muzikale reis. Dat is te gek. Oh, geen build-up. Zachtjes. Weer een kraakje. Ai. Dat is altijd een leuk effect. Hier weer met lucht. Weer een kraakje. Oké, nou dit is interessant. Hij wisselt heel veel af met klankkleur. Dus zeg maar, klankkleur is een van de 8 klankkenmerken die je kunt laten horen in stem. Daar ga ik nog een keer uitgebreid op in. Maar je kunt aan stem kun je diverse dingen horen. Je kunt bijvoorbeeld de luidheid horen. Zingt iemand hard of zacht? Je kunt de toonhoogte horen. Zingt iemand hoog of laag? De helderheid. Zingt iemand met lucht of heel helder? Vibrato, nou et cetera. Zo zijn er 8. En een van de 8 is klankkleur. En de klankkleur kan
neutraal van klank zijn. Of je kan hem eerder wat donkerder maken van klank, wat klassieker. Of je kunt hem wat scherper maken van klank. Wordt ook wel twang genoemd. En hij wisselt die verschillen in klankkleur best wel snel af. Vaak ben ik daar niet zo'n fan van, omdat ik zoiets heb dat het dan heel snel klinkt als verschillende werelden, als ze echt extreem zijn. Maar hij past het wel tof toe, vind ik. En het wordt ook wel typerend voor wat hij doet. Dus hoor wat hij hier doet. Even kijken. Ik weet niet wat hij hier zingt. Maar je hoort de eerste hoor je en de tweede hoor je maar dan andere toonhoogte. En dat kan ik niet op zijn toonhoogte, maar hij begint eerder wat donkerder en dan naar komt er meer scherpte in. Maar dan mooi en niet zoals wat ik nu doe. Luister nog een keer. Luister of je het kunt horen. En daar zit hij redelijk neutraal, die laatste noot. Hier weer wat donkerder. Die is redelijk donker. Dus daar doet hij niet maar houdt hij hem ook donker eigenlijk. Wat klassieker van klank. Hier weer scherp. Heel scherp. Weer wat donkerder. Hij wisselt zoveel af. En nogmaals, normaal zou ik iemand proberen te leren om zo min mogelijk extreme verschillen te maken. Omdat dat dan heel erg snel lijkt alsof iemand anders ineens zingt. Maar het is bij hem echt wel zijn kenmerk geworden, zijn merk. Zo herken je ook wat hij zingt. En dat is ook te gek. Ik moet koekjes. Nu. Zo fijn. Koekjes! I love cookies. C is for cookie. Cheers. Kokoskoekjes. Zo lekker. Ik word niet eens gesponsord. En door. Weer heel zachtjes. Jongens, ik word hier zo enthousiast van. Hier zong hij weer heel zacht, hè? Dus eigenlijk doet hij, kom op, luister naar me. En je moet als publiek ook een soort van je best gaan doen om te horen wat hij zegt. Hij maakt het spannend. Denk maar na als je een verhaaltje vertelt aan jonge kinderen. Als ik zeg, en toen ineens zag hij een paddenstoel. Dan komt het op een bepaalde manier over. Maar als ik zeg, en toen ineens zag hij een paddenstoel. Dat vraagt bijna van jou als luisteraar van, hè? Wat dan? Nou, en dat gebeurt hier ook. Er gebeuren twee dingen. Oh, ik wil zoveel vertellen. Dit filmpje wordt veel te lang. Luister. Zachtjes. Ja, en toen werd dus mijn camera te heet en schakelde die zichzelf uit. Super fijn. En opnieuw gestart, verder gegaan waar ik was gebleven. En wat blijkt, zie ik nu tijdens het monteren, dat er niet goed is scherp gesteld. Kak, ik haat technologie. Maar ja, ik ga het niet opnieuw doen, want ik heb inmiddels het filmpje gekeken en ik wil per se de video uploaden. Dus je moet het nu gaan doen met een vage versie van mij, maar dat is misschien soms ook maar beter. Het is nog een paar minuten. Ik hoop dat je het kunt uitkijken tot het einde. Ja, en wat hij daar doet, is ook een heel goede truc. Hij heeft daar een lange noot. En zangers zijn snel geneigd om op lange noten vibrato te doen. En wel met een crescendo zoals hij dat doet, of zeg maar luider worden, een crescendo zoals dat heet. Hij stelt zijn vibrato uit. En dat zorgt er ook voor dat je als publiek een soort van enorm verlangen krijgt naar dat toefje slagroom op de taart. En dan op het allerlaatste moment geeft hij vibrato en dan komt, bam, de climax. Nog een keer luisteren jongens, sorry. Spannend.
spannend. Strakke toon. Vibrato. En dan... Gek hoor. Heel scherp hier weer van klank. Klankkleur. Weer. Zo hoog ook. What the fuck? Dat is zo hoog. Ik weet gewoon niet eens wat ik moet zeggen. Ik ga door. Ik moet wel weer een koekje. Ik heb het weer zo heet. Oh, hoor je hier die decrescendo? Van iets luider naar zachter. Sorry. Hoor. Muziek zachter. Hij is nog vrij luid. Nog iets luider. En zachter worden. En luchtig worden. En het leuke is, je ziet daar ook in beeld dat er iets, zeg maar, vergaat. En dat doet zijn stem ook. Dus dat sluit super mooi aan. Te gek einde ook. Past super goed. Ja, wat kan ik hier nog meer over zeggen? Deze gast, ik word er weer zo depressief van. Deze mensen kunnen allemaal zo goed zingen. Dat is echt te gek. Kijk, hij maakt natuurlijk allerlei keuzes op zanggebied. En zeg maar het leren spelen met al die klankenmerken op een smaakvolle manier. Sommige mensen hebben dat gewoon ingebakken in hun DNA. Nou ja, ik vind hem een van die mensen. Mocht je dit filmpje nou helemaal 3 keer niks vinden, doe dan vooral even een duimpje naar beneden. Mocht je het wel leuk vinden, dan hoop ik dat je abonneert en dat je de volgende keer weer kijkt. Mocht je suggesties hebben, zo, voor andere koekjes. Nee, mocht je suggesties hebben voor dingen die ik moet gaan bekijken, laat het zeker weten. Binnenkort kom ik, zoals ik vorige keer ook al zei, binnenkort kom ik met wat meer zangtechnische analyses. Mocht je zelf beter willen leren zingen. En uiteraard binnenkort weer een Vocal Coach Reacts video. Alvast bedankt voor jullie reacties, want ik weet zeker dat er reacties gaan komen. En tot de volgende keer. Adios. Koekje. Zo lekker.